Want het is een echt degradatieduel. Het duel tussen Harkemasse Boys en Montfoort. Maar deze twee trainers op de bank. Konrad Ongersma en Willem Wening. Voor hoe lang, dat is vanzelfs nog de vraag. Het duel wel, maar Oebeles Kokker hier in duel. De actie die is als altijd vrij. Dan het 16 meter gebied in en dan krijgt hij de penalty mooi. De scheidsrechter die zei dat het een penalty is, maar het is de grote vraag of het er echt eentje is. Deze actie is sowieso verschrikkelijk vrij, maar dan wordt Oebeles Kokker hier echt deadline ja of nee. Hij gaat wel een beetje makkelijk les en krijgt een liedsetje, maar het is blijkbaar genoeg voor een penalty. En dat is op dit stuit ook zo wichtig. De penalty dan van Oebeles Kokker zelfs. En jawel, hij scoort de 1-0 in de eerste helte. Oebeles Kokker. En dan komt het muziekje van de speaker, speciaal voor Willem Wening. Het Willempie van André van Duin en de spelers winnen Osa Wiersma 1-0 dus voor Harkemasse Boys. En het beste spul is Savisa van de Harkieten. Hier een verschrikkelijk grote kans van René van der Wij, maar hij hier misschien hem jeder al aan matten. Of jeder op goal zitten matten. Een grote kans dus van René van der Wij. En ik in de tweede helft Harkemasse Boys dat beter is. Een flater hier in de verdediging en weer René van der Wij die in de spits zit. Maar een verschrikkelijk grote kans. Maar hij mist deze bal hier. Dat weet er zelfs vanzelfs ik wil. Volle meer met waar matten. En dan komt Montfoort toch in de eindfase dicht bij de liekmakker. Trochte wie het net wist, ja, dat net. Maar Harkemasse Boys brengt hem zelfs tot de kansen te missen. Toch nog geen problemen. Hier bereikt het schot van Mitchell Bottenheft. Maar een goede redding van keeper Jacob de Vries. Het bloedt bij 1-0 en ik deze vrije trap in de eindfase van Jeroen de Vlieger. Smiet neemt meer op en dus winnen de Harkieten bij 1-0 van Montfoort. Is dit het Willem Wening en Konrad Ongersma effect? Ja, misschien, nee, misschien wel, ze mij misschien zeggen, maar die jongens hadden keihard voor werken. Ik denk dat we nauwelijks wat voor die jongen hebben. Het verschil, er zit nu 1-0 op het bord, maar dat zoveel kansen aan. Dan maakt het zichzelf nog zo moeilijk, maar ja, als het zelfs jongen, er werd enorm volle strijd leveren. Elke meter is er voor knok. Dat wonen die jongens en nee, loon naar werken, absoluut.